Welkom weer terug, lieve kijkers. We gaan vandaag verder met het afmaken van onze korte rok. We gaan rits plaatsen, we gaan bij de taille afwerken en we gaan onderkanten afwerken. Wat je als eerste gaat doen is achternaad stikken tot ongeveer waar je rits komt. Plaats eerst wat spelden en zorg ervoor dat je naad bij je heuplijn naar boven wijst, naar taille toe wijst. Dan zitten de naden goed op elkaar. En neem je rits. Tot hier zou je rits moeten komen. En ik ga hem tot hier, ga ik hem stikken. Ongeveer 2 tot 3 centimeter onder je rits. Hier. En we hadden hier 2 centimeter naad genomen. Dus ga ook op die 2 centimeter stikken. Ook hetzelfde met je voering. Goede kanten op elkaar. Zorg dat je naad bij heuplijn naar boven wijst. Deze spelden. En deze stik je ook tot ongeveer 2 tot 3 centimeter onder waar rits bij bovenstof komt. Tot ongeveer hier gaan we hem stikken. Die ga ik nu even stikken. Naaimachine aanzetten. Ik doe eerst mijn voeringsstof stikken. En dit is dan 2 centimeter. Ook hetzelfde met je bovenstof. Nu hebben we deze gedaan en gaan we gelijk onze rits plaatsen. Gebruik hulpmiddel ritsvoetje. Rits komt weer zo uit te zien. Zo komt die straks uit te zien. Dit is de goede kant van je rits en dit is de verkeerde kant van je rits. We nemen eerst je rits zo. En plaats ongeveer 2 centimeter, want dat is je naad geweest. 2 centimeter en hier hadden we 1,5 centimeter van boven genomen. Dus zo plaats je je rits. En je speld. Zo. Zorg dat naad naar boven wijst. En hier ook. Nu rits openmaken. En dan ga je met je rits hieronder. Moet weer even hier ietsjes veranderen. En dan kunnen we gaan stikken. Zo dicht mogelijk blijven bij de tandjes. Niet op de tandjes gaan zitten, anders gaat je rits niet meer dicht. En weer achteruit. Rits dicht maken en kijken of het goed gestikt heeft. En hij is goed gestikt. Je bovenstof draaien.
We willen nu het andere kant ook gestikt hebben. Bij de heuplijn hebben we een naad. Probeer die zo goed mogelijk op elkaar aan te laten sluiten. Zet hier even vast met een speld. We gaan eerst een hulplijntje stikken, zodat onze rits vast zit. Weer je stof omkeren. We gaan nu rits open zetten. En dan kunnen we het andere stukje ook gewoon netjes maken. We komen hier heel moeilijk bij. Dus kijk hoe ver je komt. En dan plaats je je voetje weer op rits. En je naaldpositie zo dicht mogelijk bij de tandjes van je rits. En zo dicht mogelijk bij de tandjes blijven. Pas op je vinger. En hij ziet er gewoon netjes uit. Naden zijn goed op elkaar. En we moeten nu deze vastzetten. Rits naar binnen zo. Hier. We moeten van hier naartoe. Plaats hier even weer een speld. Vanaf hier dus hier naartoe. Als ik nu zo ga stikken, dan kom ik niet goed uit met mijn ritvoetje. Ik plaats hem nu andersom. Deze losmaken en ik wil hem nu hier hebben. En als ik dit nu zo laat, dan is mijn naaldpositie niet goed. Hij komt nu op mijn voetje terecht. Dus ik ga hem weer veranderen met mijn knopjes hier. Ik wil hem weer op 0 hebben en hij is veranderd. Nou, hier, ja. En totdat we bij die ene punt komen hier. En hier gaan we achteruit en weer vooruit. En hij is gestikt. Ziet er goed uit. Dit zit erin. We gaan nu taillenaad afwerken. We willen dat onze voering, waar geen naden zichtbaar zijn, die moet tegen huid aankomen. Dus dan zijn de verkeerde kanten van je voering en van je bovenstof op elkaar. Nu doen we de goede kanten op elkaar. En dan gaan we alle naden en alle koeplijnen op elkaar vastspelden. Dus dit doe je rondom je taille. Alle koepnaden op elkaar. En de zijnaden op elkaar. Leg je zijnaden open. Anders wordt je stof te dik. Nu alle spelden weghalen. En we gaan onze voering nu naar binnen draaien.
komt bij elkaar. En deze gaan we nu afwerken. Deze naden zo naar boven en we gaan hier nu een extra stiklijntje op maken. Dus dat is op de naad hier en dan boven je voering. Is ook klaar. Nu gaan we deze allemaal vastspelden rondom. Ziet er zo uit. Nu. Voering gaan we hier met de hand vastzetten. Deze gaan we ook even vastspelden. Alleen je voering en je rits. En deze doen we hier naartoe. Plaats je voering naad ietsjes verder dan de tandjes, want anders heb je bij het dichte ritsen, komt die vast te zitten. We gaan nu bij het zoomrandje afwerken. Eerst aflokken rondom je voering en je bovenstof. Ook zo je bovenstof. Deze doe ik hier. En nog een. We gaan weer de andere kant op. Voering gaan we zomen. Ik wil mijn lokrandje niet zien, dus ik ga hem 1 keer zo draaien en dan nog 1 keertje zo. En naar binnen toe, dus naar de rand van de naden. Voering is gezoomd. En ziet er netjes uit. En bovenstof, deze ga ik alleen maar 1 keer doen. Waarom? Stof is te dik. Gaan we hem dubbel doen, dan krijg je echt een heel dik randje. En dat vind ik persoonlijk niet mooi. Dus 1 keer draaien zo en we gaan dan hierop stikken. Net op het aflokkenrandje. Ik ga hier nu even mijn steeklengte langer maken. En dat is dan deze.
Ik ga met mijn knopjes 1 keer, 2 keer. Hij is nu ingesteld op 2,5 mm en ik wil hem wat langer hebben. Ik doe 1 keer 3. Ik vind 3,5 mooi. En weer afhechelen en we gaan zo verder. En ben je niet zo zeker van je steeklengte, probeer het dan eerst uit op een stukje stof. Rok is nu gezoomd. We hoeven alleen hier af te werken. En dat doen we met de hand. En deze stukjes gaan we ook even met de hand vastzetten. Even naald en draad erbij pakken. Naald en draad. Hier onderin. Je wilt je draad niet zichtbaar hebben op de voering, dus je moet zo naaien. Je hebt hier je draad. Je gaat recht naar beneden toe bij je rits. En dan een stukje verder eruit halen je naald. Nu ga je weer recht oversteken naar je voering. Een stukje verder haal je weer je naald eruit. En je gaat weer recht oversteken naar je rits toe. Daardoorheen. En hier. En als je nu zo doet, dan zie je dat dit gewoon recht trekt. En je ziet je draad niet op je voering. Dus hier en dan recht naar voering toe. Hier doorheen en dan hier. Weer recht naar beneden bij je rits. Eruit. En dan weer door. Zo. En deze goed vastzetten. Dit is één deel van je voering afgewerkt. En nu gaan we ook het andere stukje doen. Nu deze kant op. We gaan nu bij de zijnaden gaan we voering en bovenstof aan elkaar vastzetten, zodat je voering niet naar boven kruipt als je het gaat dragen. Dus even hier. Even met de hand vastzetten. En deze is vastgezet. En zo doe je dat ook met je andere zijnaden. Alle spelletjes weg. Ik doe hem even alleen op de paspop zetten. Zo is het dan geworden. Voorkant van een rokje en achterkant. Volgende keer als ze hier weer aanwezig is, dan kan ze hem komen passen. En past die goed, dan hebben we geluk. Past het niet goed, dan moeten we hem gaan vermaken. Maar dat ziet u dan weer de volgende keer. Blijf volgen voor andere leuke kledingstukken. Bedankt weer voor het kijken en ik zie u weer de volgende keer terug bij een andere tutorial. Dag!